Een enthousiaste menigte mensen verdrong zich op de middag van 25 september in de hal van het multiculturele theater Podium Mozaïek in Amsterdam. Zij waren uit heel Nederland en zelfs uit Curaçao gekomen om de presentatie bij te wonen van de boeken van Erik de Brabander, Art Broek en Fred de Haas, die een vertaling had gemaakt van de meest karakteristieke gedichten van de grote Curaçaose dichter Alice Juliana. De zoon van Alice bevond zich onder de aanwezigen, evenals Sidney Joubert, die speciaal hiervoor uit Curaçao was gekomen. Onder zijn leiding had de presentatie van de bundel Hepatu op Curaçao plaatsgevonden. Helaas kon Alice Juliana vanwege zijn hoge leeftijd niet aanwezig zijn. U zag zojuist Alice Juliana, de Curaçaose dichter die vorige maand 84 werd. Hij komt niet meer van het eiland af. Vandaar dat we hem op deze wijze u even wilden laten zien. De culturele middag werd ingeleid door de uitgever Frank Knipscheer, wiens uitgeverij al jaren betrokken is bij het Caribisch gebied. Ik lees nu het kortste, maar misschien wel zijn bekendste gedicht uit deze bundel, Zwarte Engelen. In een paar simpele regels heeft Juliana het over identiteit, kleur, discriminatie wellicht. En laat hij merken dat het niet uitmaakt, zwart of wit, zoals ook wij hier bij elkaar zitten. Maar u bent natuurlijk vrij om erin te lezen wat u erin hoort. Dat is het mooie van poëzie. Met zijn hoofd in moeders schoot vroeg het kind: Mami, zijn er ook zwarte engelen? En mami kon alleen maar antwoorden: slaap maar, kindje, slaap maar rustig. Er viel die middag veel te genieten en te lachen, want de auteurs die de presentatie deden waren niet op hun mondje gevallen. Erik de Brabander, bekende tandarts op Curaçao. Mijn schoolmeester, tevens het hoofd van die school, was broeder Herbert. Mijn broertje zat in de eerste met broeder Emilius voor de klas. Lijfstraffen waren in die tijd nog heel gewoon en voor het minste of geringste kon je voor de klas je broek omlaag sjorren, bukken en met 3 striemen ontvangen met Jaantje Piebrun, een stuk hout. Het schoolgebouw was zoals alle Curaçaose scholen U-vormig om de geasfalteerde speelplaats gebouwd. En zo kwam het dat ik zag dat mijn 6-jarige broertje zijn broek af moest geropen en vooroverbuigen. Iets brak in me en ik rende schreeuwend de speelplaats op. Broeder Herbert was sneller en hij had me halverwege het asfalt al in mijn nek. Maar toen zag ik als een flits de onderwijzer van de tweede zijn klas uitrennen, Stanley Brown. Hij was toen 23 jaar. Hij stormde de klas van mijn broertje binnen en gaf broeder Emilius een moqueta, een kaakslag. Broeder Emilius zeeg neer en Stanley werd van school afgegooid. Naar zijn eigen zeggen waren er nog meer redenen, maar die vertelt hij op Curaçao bij de boekpresentatie daar, vertelt hij die zelf liever. Begin dit jaar werd de bundel Het lichten van de jaren van Aart G. Broek gepresenteerd in Leiden. Over die bundel en ook over wat er niet in staat valt het een en ander te vertellen en dat gaat Aart Broek zelf doen. Ik heb op de eilanden heel veel smaakvolle ervaringen opgedaan. Verleidelijk smaakvol, waardoor ik er 20 jaar ben blijven wonen en mij er nog iedere dag mee bezig hou. Het was verrekte gecompliceerd om na die 20 jaar mij los te rukken uit de eilandelijke samenleving en weer terug te keren in de Nederlandse. Ik was met Curaçao vergroeid geraakt en, zo bleek tot mijn schrik, flink vervreemd van de Nederlandse samenleving. Ik bezocht mijn moederland wel vaak, maar ik was een passant geworden in mijn eigen land. Het nam enkele jaren om weer afstand te nemen van het eiland en om weer enigszins vertrouwd te raken met de samenleving waarin ik was geboren en opgegroeid, hier in Nederland.
In die overgang van die ene naar die andere samenleving kwamen liefde, hartstocht en vriendschap flink onder druk te staan. En die weerbarstige ervaringen met een hoog emotioneel gehalte resulteerden in gedichten die in het lichte van de jaren staan. Ze kanaliseren als het ware mijn emotionele stromen, functioneren als uiterwaarden bij overstromingen. Fred de Haas, vertaler van het Alice-gedichtenbundel, hield een speelse inleiding op het werk van Alice Juliana, waarin hij het grote belang van het werk van Juliana voor het Curaçaose volk benadrukte. De dichter en kunstenaar kwam uit zijn woorden naar voren als iemand die de kritiek op zijn eigen volk niet spaarde, maar zijn kritiek altijd verpakte op een manier die niet kwetsend was. Fred vergeleek de dichter met een muis die beet en tegelijkertijd blies, zodat je de pijn niet voelde. Mort de soupla noemen we dat in het papiaments. Alice Juliana werd om die redenen door hun de gentleman onder de Curaçaose dichters genoemd. En hij heeft ook één gedicht geschreven waar de Curaçaoënaars nou niet zo vreselijk leuk uitkomen. Ik ga dat toch even zeggen. Ik vind het natuurlijk leuk om te zeggen. En hij zegt in dat gedicht over de Curaçaoënaars, weet je wat het probleem is? Zegt hij, wat het probleem met je Curaçao, zegt hij daar. Nanta flo. Ze zijn lui. Nanta malcria. Ze zijn onopgevoed. Blopapia zundra reclama. En ze zeggen, I non ho siquiera di pida dele patrabao. En ze steken geen poot uit om te gaan werken. Nou, dat hebben ze echt niet leuk gevonden, dat gedicht hoor. Maar dat is er maar eentje. En in de rest van de gedichten, nou, toen was hij heel mild. En ik vergelijk het eigenlijk altijd graag met een, ik geloof dat het een insect is, dat heet morde soupla. Morde, in het papiaments, dat betekent bijten. En soupla is blazen. Dat is een heel geniepig insect eigenlijk. Hè? Als die je bijt, dan blaast hij tegelijk. Morde soupla. Confino raun coqueta, cada passo da suo tempo, cada zoia na midi. Bikita, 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 bikita. Hernandi e damos aqui, aita com spazio mudita, iena sala com perfume, harissa che gente oro, zoia renti macura, bikita, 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 bikita. Ma ora pace profia, a bella manta bikita, bebetuma dencatumba, e la queda babuca, con mossa se da lesma por vara serena, bikita, bikita pa che mbatuma, bikita. Bikita pakemba mira, bikita, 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 bikita. Die middag speelde ook het Latijns-Amerikaanse ensemble Alma Latina, een paar sprankelend Venezolaans en Curaçaose melodieën. Opvallend was het virtuose spel van de harpiste Mayra, de echtgenote van Fred. Het was al in al een heel geslaagde middag die nog lang zal naklinken in het hart van de aanwezigen. Ik ben Alex Alberto vanuit Podium Mozaïek te Amsterdam.